Zeg maar. Wat? Hakbal, mode en mayo mix. Oh, even opnieuw, even opnieuw! Dat is mooi. Dat is articuleren, hoor. Gehaktbal, mode en mayo mix. Sommige mensen hebben alles al. En dat is ook bij mode en mayo gehaktbal kieft het geval. De Sint loert door ramen en spleten en weet dat mode goed kan eten. Met dit cadeau kun je zelf aan de gang met gehakt kruiden en natuurlijk een pan. Verder bij deze set het welbekende recept. Eigenlijk wou de Sint een megabal draaien, maar dat kreeg je niet gaar. Je gaat er van broek waaien. Op de training Abdul ging niet zo goed en hij werd met Carinova krukken beboet. Wat donderdag altijd naar de training kon, waren bier en pizzabroodjes in het station. Die pizzabroodjes zijn nu verleden tijd en dat had Maurits grote spijt. En wat de Sint bijna vergat, de droge worst en kaas voor in bad. Die gehaktbal is toch echt het cadeau waar je op zat te wachten. Draai die ballen verdomme nou maar. Dan hoef je niet langer te smachten. Groeten Sint en gehaktbal Piet.